de manier waarop jullie... Hè, je was niet tevreden over die twee wedstrijden. Zeker niet op KV Mechelen, denk ik, gisteren. Frankie was ook niet tevreden. Nee, maar dat we minder en minder de accenten zagen die we in je eerste periode als trainer zagen. Want ik mis het woordje opnieuw. Vincent Kompany wordt opnieuw trainer van Anderlecht. Je was het al eens. Ja, maar dat we minder en minder die accenten zagen, stoorde je dat? Nee, maar dat klopt nu ook. Dat klopt nu ook. Ik denk dat we bijvoorbeeld ook moeten teruggaan naar de laatste drie matchen van vorig seizoen, waar we 17 doelpunten scoren in drie wedstrijden. En het was nog niet top, maar we scoren ook weer 5 in 2 wedstrijden. Dus er is toch wel een verschil met vorig seizoen. Maar als je zegt ook tweede keer, dat kan niet kloppen. Want ik bedoel, een trainer is langs de zijlijn elke dag bezig met de ploeg. En dat was niet mijn rol. Ik was speler, speler-trainer. Ik had op dat moment, na een heel korte periode, ook meteen ook heel de matchdag weggegeven, uit de handen weggegeven, omdat dat niet compatibel was. Dus ik heb wel altijd het reflex gehad om te zeggen van oké, wat is in het belang van de ploeg? Maar is dat ook door je blessures gekomen? Nee, maar de blessures, dat is natuurlijk, ik zeg het, dat is voor mij een donkere periode, die blessures. Waarom? Omdat je dan... het klein beetje impact die je nog kan hebben als speler, als kapitein, als persoon die een bericht kan overbrengen op het veld. Ja, maar mijn rol was niet anders dan bijvoorbeeld kapitein van City of kapitein van de Rode Duivels. Maar je rol bij Anderlecht is toch groter dan bij City, niet? Ja, ja, omdat als jonge kapitein gasten toch meer moet sturen, niet? Ja, maar ik denk dat je misschien ook mijn rol een beetje onderschat als kapitein van City dan en als kapitein van Rode Duivels. Ik ben altijd daar speelde iemand... toch met andere kwaliteit. Nee, maar ik ben altijd iemand geweest met een sterke, luide stem op het veld. Altijd. Ja. Nee? Ja, toch? Jawel. En dat is hetzelfde. Dat maakt voor mij op het veld een naam bestaat niet. Dat is een nummer, dat is iemand die een rol moet uitvoeren en iemand met zijn eigenheid en iemand die je moet ondersteunen. Die op iedereen heeft een andere manier om gecoacht te worden. Maar ik doe dat als kapitein ook. Soms iemand onder zijn voeten geven, soms iemand knuffelen en zeggen van kom aan, doordoen. Durft er iemand op Anderlecht jou onder zijn voeten geven als je tijdens de wedstrijd... Maar ja, goed, iets verkeerd of... Ja, is er tegenspraak? Hey, want die jonge gasten, Vince, ja. Je moet eerlijk... Dat is toch niet makkelijk, hè? Maar wat is de bedoeling? Dus tegenspraak op... Is er iemand die nee, bijvoorbeeld die zegt, hey, speel die bal eens goed in, man. Of wij vroeger deden op training van niet te... Ja, maar buiten heb je een klankbord binnen de club waarmee je echt kan discussiëren over en je visie toetsen. Zijn er mensen misschien die nee klopt zeggen? Niet alles. Ja, nee, maar wacht even. 3, 4, 5. Nee, laat eens even eerst. Eerst en vooral, het eerste wat ik gevraagd heb aan die jongens was inderdaad een jonge groep. Niet vergeten, tweede jongste groep uit de tweede jongste ploeg in heel Europa. En die jongens, het eerste wat erin moest, dat was mes tussen de tanden. Dus wat ik deed op trainingen, je kent het, je hebt in Holland gespeeld, bij Ajax en zo, ik probeerde ze direct altijd op te zwepen op training. Dat ze ook tegen mij inging, 1-1, duels, hard aanpakken, verbaal, tackles, ja. Verbaal, alles. Ja. Omdat ik wou dat ze dat ook naar mij toe deden. Niet omdat ik vond dat dat een belangrijk leerproces was voor hun. Willen winnen in training, alles. En verbeterde dat? Durfde ze? Fenomenale wijze, ja, tuurlijk. Op het einde, want ik lokte het zelf. Ik verwachtte dat. Ah, je lokte dat uit. En op een veld is het ook zo van, ja, die jonge gasten, gelijk Marco Cana en zo, die weten ook wat dat die moeten doen. Dus die vragen een bal, die eisen een bal op. En voetballend zijn de gasten van, ja, dan moeten de bal ook geven. En dat is wat ik verwachtte van die jongens. Dus dat was voor mij belangrijk. Ik ben ook iemand die feedback vraagt, constant. Als je met mij wilt discussiëren, dan wil ik wel discussiëren over zaken die ertoe doen. Positie van de winger, wat is het geval als hem iets meer buiten zit, iets meer binnen? Wat is het geval als de 9 een loopactie doet? Wat is het geval als de fullback naar binnen komt? Wat gebeurt er als de tegenstander op die manier verdedigt, die manier aanvalt? Dus al die discussies voor mij zijn vrij open. Ik ben geen ouderwetse, ik ben geen turnleraar. Met een fluitje. Nee, ik ben... Ja, dat moet ook. Met de jeugd moet je dat ook doen. Hè. Je moet die man... Maar als je al deze dingen... Moet je laten meedenken. Hè? Voilà, tuurlijk. Ja, tuurlijk. Dan heb je ook al kennis gemaakt met de grote frustraties van het trainersvak. Namelijk dat de ideeën die je misschien in de week ziet en waar je met je jongens kan over discussiëren, dat je ze in de wedstrijd maar niet ziet. Ik heb een ongelooflijke, onuitputtelijke bron aan energie. Ja. Ik ga s'avonds zo gefrustreerd naar bed als het er niet is uitgekomen. Ja. En ik word wakker en op een of andere manier in mijn hoofd heb ik een oplossing. Dat als je dan altijd uitspeelt, is iets anders. Maar ik word wel wakker met het gevoel van... Ik weet hoe ik het moet aanpakken.